Cornus mas, anders gekend als gele cornulio. Met een grillige structuur en sterke vertakkingen staat deze boom bekend om zijn opvallende uiterlijk. Hij bereikt hoogtes tussen de 3 en de 5 meter en vertoont geen duidelijke stam, maar eerder een heersterachtige vorm. Na verloop van tijd begint zijn schors af te bladeren, waardoor hij een karakteristieke uitstraling krijgt. Als inheemse boom gedijt hij het beste op plekken waar de zon schijnt, maar te veel wind kan zijn prachtige bloemen en vruchten beschadigen. Hij heeft een hekel aan natte grond en geeft de voorkeur aan een droge bodem met een vleugje kalk, wat vaak te vinden is in de stadsgrond door oud bouwpuin. In het voorjaar, in de zomer, heeft hij wat extra water nodig als het droog is. In het vroege voorjaar, meestal in februari of maart, pronkt deze boom met trosjes kleine gele bloempjes die de zon vangen. Na de bloei verschijnen er kleine eetbare kersachtige vruchten aan zijn takken, eerst groen en onopvallend, maar later roodkleurend wanneer ze rijp zijn. Om alleen de rijpe bessen te verzamelen, kan een doek onder de boom worden gelegd en kunnen de rijpe bessen eraf worden geschud. Voor een goede bestuiving is het aan te raden om meer dan één plant te hebben. Deze boom heeft een speciale relatie met de hommelkoningin, die al vroeg in het jaar, soms al in februari, de nectar van zijn gele bloemen waardeert. In ruil bestuift zij zijn bloemen, waardoor hij zijn rode bessen kan produceren.